De mannen Eredivisie speler van het jaar, Jurjen Timber. Van harte gefeliciteerd, man. Van harte gefeliciteerd. Ja, dubbel in de prijzen. Ga lekker staan. Voetballen ga ik niet eens aan denken, een keer een potje tegen jou. Maar padel durf ik wel aan als ik dat zo zie. Ja, ik ben nog niet zo goed, hoor. Maar ik heb maar, denk, 5, 6 keer gespeeld. Ja. Maar ik vind het wel leuk. Leuk spelletje, hè? Het is wel een leuk spel. Ik daag je graag een keer uit. Is goed. Ja, staat? Ja, ik neem mijn broer mee, ja. Oh, dat is goed. Ja. Dan neem ik Perez mee. Ze zijn niet... Ja, ik heb goede verhalen gehoord over ja, Perez. Daarom. Ja, dat staat. Ja. Ja. Dan speel ik met je broer samen, dat is helemaal goed. Uiteraard wordt zo dadelijk deze Eredivisie Speler van het Jaar trofee aan jou uitgereikt, de award. Maar we hebben eerst nog eventjes een bijzondere gelukswens. Beste Jurjen, talent van het jaar en speler van het jaar. En dat is op zich al heel bijzonder. Want het geeft aan dat je, ondanks je leeftijd, talent, je nu al speler van het jaar bent. En dat is een geweldige prestatie, maar dik verdiend. In voetbal krijg je niks voor niks. En jij laat het elke keer weer zien. Jij hebt het vaak over eten of gegeten worden. En jij doet het op een hele zelfbewuste manier. En dat zagen wij in jou toen jij tegen Heerenveen debuteerde. Op je volgende wedstrijd moest je lang wachten. Covid, een aantal tegenslagen op het gebied van ziekte en blessures hebben je even teruggeworpen. Maar toen wij je de tweede wedstrijd lieten spelen, dat was meen ik tegen Feyenoord, heb je de lijn doorgetrokken. En was je niet meer weg te denken uit het elftal. En dan heel snel nam je ook een leidende rol op je. En dat zijn allemaal kwaliteiten die je in hebt, naast je prima voetbalinzicht, ook je fysieke kwaliteiten. Ja, je hebt ongelooflijk veel mee. En ik weet ook zeker, met jouw instelling, deze houding, dat jij je weg gaat vervolgen. Daar heb ik absoluut geloof in. En dat heb jij zelf ook. En ik wens je daarbij ontzettend veel succes. Ik weet zeker dat je altijd de steun hebt van je hele mooie en warme gezin en familie. En als je op deze weg verder gaat, dan zullen je prestaties alleen maar verder doorgroeien. En dan zul je een ontzettend mooie carrière gaan krijgen. Ik hoop dan ook dat dit op deze manier verder gaat. Ik hoop dat deze prijs voor jou de stimulans is. Maar ik weet het eigenlijk wel zeker. Hartstikke veel succes en geluk, zowel privé als in het voetbal. Ja, mooi. Erik ten Hag, mooie woorden. Ja. Heb je hem nog een appje gestuurd naar die eerste twee wedstrijden bij United of niet? Of denk je, ik laat hem maar even met rust? Nee, ik heb hem niet gesproken. Nee? Nee, je dacht, laat maar eventjes zo. Ja, even goed zo. Je hebt helemaal gelijk. Goed, het gaat uiteraard om jou. En we dachten, ja, we kunnen maar één bepaalde groep mensen vragen om die award aan jou uit te reiken. En dat is natuurlijk niemand minder dan je familie. Kom erbij, de familie Timber. Ja. Kijk. Moeder mevrouw Marilyn met een hele mooie jurk. Voorzichtig bij het afstapje. Als ik het goed vind, ben ik even galant. En even voorzichtig bij de entree. Dat bedoel ik. Ja, gaat goed. Ja, het gaat helemaal goed. Aangenaam, leuk kennis te maken. Hoi, Jan-Joost. Hey, aangenaam. Ja, hoi. Hi, Quinten. Kom lekker staan hier. Want jullie zijn uiteraard het belangrijkst. Mevrouw Timber. Ik mag hem aan u geven. Ja, ik mis nog een zoon. Je mist nog een zoon? Waar is die dan? Ja. Nou, kom erbij! Maar die is nog zijn laatste Instagram-post even aan het doen, of niet? Oh, oké. Kom erbij, jongens. Ja. En nog eentje. Nog eentje? Nou, dan doen we hem er ook bij. Kom erbij, ja, natuurlijk, man. Ja, wat denk jij? Kom erbij! Hoi. Ja, Joost. Hoi, aangenaam. Ja, jullie samen met moeders op het podium. Mevrouw, ik geef u de microfoon. En ik wens u alle succes. Ja, dank u wel. Goedenavond iedereen hier aanwezig. Lieve Jurjen. Wat zijn we allemaal, niet alleen maar hier, ook op Curaçao Familie, ontzettend trots op jou. Hoe je bent en hoe je deze strijd is aangegaan. Hoe bijzonder is het om te zien dat voetbal ook nog steeds je passie is, Jurjen. En dat je geniet en leert van iedere wedstrijd. Dank je wel, lieve Jurjen, dat onze hele familie van jou mag genieten. Deze prijs is echt bijzonder en speciaal, lieve Jurjen. En ook inspireren voor je verdere voetbalcarrière. Maar je kent me. Ik zou je moeder niet zijn als ik God vraag om voor jou te blijven bidden.
Ik dank God voor deze buitengewone bemoedige prijzen. Hij zal je zegenen al je gebieden van je leven. En dat je ook een zegen kan zijn voor anderen. Gefeliciteerd, lieve zoon. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel. Ja, daar hoort een woord ook bij. En ik denk, als ik Curaçao hoor, en ik hoor, dan weet ik denk ik ook wel waar het veldje komt te liggen, of niet? Jazeker. Jazeker. Ja, Midouche Kors. Ze zijn Midouche, ja. Ja. Ze zijn allemaal aan het kijken. Zwaai je even naar hun. Ja, dan tillen kijken mee, en terecht ook. Mooi, heel mooi. Ja, de award mag jij overhandigen aan Jurjen, uiteraard. En dan, deze is iets minder zwaar dan de vorige, ja. Dus deze gaat wel. En dan is het slotwoord is aan jou. Aan mij? Ja, jij mag even. Nou ja, als je dat wil doen, dat is in de wijf, geen. Ja, tuurlijk. Mama, Dylan, Shamir, Quinten, Chris, dank jullie wel. Ik heb heel veel geleerd van mijn moeder. En zij is de sterkste vrouw die ik ken. Zoals je hoort, zoals ik al had gezegd in het filmpje. Dit is... niet vanzelfsprekend. Dit is een geschenk dat ik elke dag op het voetbalveld mag staan met de beste spelers en coaches om me heen. Dit is, ik weet niet eens wat ik moet zeggen. Twee prijzen, geschiedenis schrijven op zo'n manier. Het zo krijgen van mijn moeder en van mijn broers, mijn familie hier. Echt geen woorden voor. Aanvoerders hebben gestemd. Hè? En trainers bij de talent. Aanvoerders en trainers, ja. Dank jullie wel voor het stemmen. We gaan er een mooie avond van maken. Ik ga hiervan genieten. Maar niet te lang, want we moeten weer knallen met Ajax. En we hebben een WK te winnen. Dank jullie wel. Dames en heren, Jurjen Timber. Loop maar even mee naar voren.